We staan nu voor het Koninklijke Paleis hier in Cambodja, in Phnom Penh. Ik heb mijn broek gewoon flink omlaag getrokken. We komen de berg niet op. Daar vliegen we nog uit de bocht. Ik vind het wel gek dat ze een gouden tempel doen. Er kwam al een monnik naar Jackson toe, want hij mocht geen pet op willen. Alles van goud. Maar waarom makkelijk doen als je het ook moeilijk kan? Dat heb ik nog nooit gezien. Een hele grote vleermuizen. Ik krijg weer wat meer haar op mijn achterhoofd. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Goedemorgen allemaal. Weer een nieuwe dag, een nieuwe video. Het is heet weer, hè? Ja, het is hier sowieso echt heel warm. Ja. Ja. We staan nu voor het Koninklijke Paleis hier in Cambodja, in Phnom Penh. En ja, we gaan eens even een kijkje nemen. Mario is al goed voorbereid. Ze heeft de rok meegenomen die we in Kuala Lumpur, bij die grote trappen daar. Batu Caves, ja. Ik ben iets minder goed voorbereid, dus ik denk dat ik ook iets moet kopen voor een, ja, wat lijkt op een lange broek. We gaan het zien. Nou, de tickets zijn gekocht. Ja, het waren $10 per stuk. Kijk. Eens even kijken. Ja. Het eerste wat me weer opvalt, ontzettend veel goud. Overal waar je kijkt. We zijn door de security check gegaan, hier achter ons. We hebben een blaadje gekregen met een platte grond. Het is wel echt groot. Had ik niet gedacht dat het zo groot zou zijn. En hier voor ons denk ik dat we binnenkomen in de tuin. Oh wauw. Kijk eens daar. Ze zijn wel aan het restaureren, zie ik. Het dak is helemaal van goud. Oh ja, en ik heb een beetje gevoeteld. Ik heb geen rok aan of iets. Ik heb mijn broek gewoon flink omlaag getrokken. En nu is hij net over mijn knieën. Dadelijk pakken ze je op als je niet blote kont hier rond. Ja. We zijn nu al een stukje verder. En bij de eerste 3 dingen hangen die bordjes dat je niet naar binnen mag. Dat schiet niet op, hè? Dit paleis even naar binnen, maar ik mag niet filmen, dus ik zal jullie dadelijk uitleggen wat hier allemaal te zien is. Ja, jammer hè? Het schiet niet op zo. Kunnen we niet zoveel zien, hè? Nee. Nou, niet alleen verboden voor camera's, maar wij mochten ook niet naar binnen. Oké. Next. Kijk trouwens aan deze boom. Lijkt wel een, ja, het heeft wat weg van de bladeren van zo'n bananenplant. Maar hoe dit groeit, hebben jullie dit ooit al eens een keer gezien? Ja, hier kunnen we naar binnen. Het ziet eruit als een mini museum. Met allemaal voorwerpen die de koninklijke familie gebruikt. Zo hè. Helemaal van goud en allemaal diamanten. Dat is een duur jurkje denk ik. Hier liggen een aantal zwaarden. Deze werden niet gebruikt voor te moorden, maar om een ceremonie, ja, touw door te hakken eigenlijk. Ik weet niet precies wat dit hier achter mij is, maar ik zie bij iedere dame zie ik een bordje staan met een dag van de week. Dus maandag, dinsdag, woensdag. Zou dat zijn dat ze iedere dag een andere kleur aan hebben? Nou, Mario heeft het koud, dus we gaan even de warmte opzoeken.
ook weer een kleine pilaar. En die zie je ook overal in de hele stad zie je die staan. En ik denk dat het iets is om te offeren. Dus een klein hokje binnenin. Laat me een beetje denken aan Bali. Daar deden ze dat ook veel. Maar deze vind je overal in de stad. Mario vertelde net ook iets heel anders. Omdat we niet precies weten wat het doel nou is van dit kleine huisje. Maar ze hoorden gisteren een verhaal dat ze het ook doen voor bijvoorbeeld de overleden mensen die hun weg niet naar de hemel kunnen vinden. Dat ze hier op aarde toch nog een klein huisje hebben. Nou, ik weet het niet. Ik weet niet wat het precies is. Dat moeten we gaan opzoeken. Wauw, een kleine miniatuurversie van een mooie tempel. Ik heb het even opgezocht. We hebben gewoon allebei gelijk. Het is inderdaad een klein spirit house, zo noemen ze dit ook wel. En het is een huisje voor de geesten. Maar daar worden ook offers aan gedaan. Dus ze leggen ze wat eten of wat drinken neer of een bloemetje. En om het aan ze te offeren en ze tevreden te houden. Weten we dat ook weer. En we zijn zojuist hier in dit paleis geweest. En ja, ik mocht dat niet filmen, maar het was echt prachtig binnen. In het midden stond een heel groot altaar met een hele mooie gouden Boeddha in het midden. En dat was omringd met honderden, misschien wel duizenden andere kleine Boeddha's. Echt van zo groot en ze werden steeds groter en groter en groter. Heel mooi om te zien. Hartstikke mooi hier. We hebben nog meerdere tempels en gebouwen te bezoeken vandaag. Dus ik zeg op naar het volgende. De komende berg niet op. Daar vliegen we nog uit de bocht. Ja. We zijn net met de tuk-tuk 15 kilometer buiten Phnom Penh gereden. En we staan hier nu bij de Gouden Tempel. Ik vind het wel gek dat ze het een Gouden Tempel noemen. Ja, raar hè? Uit. Super mooi daar binnen. Alles van goud en met ledlichtjes en al. Dat is echt mooi. En er kwam al een monnik naar Jackson toe, want hij mocht geen pet op binnen. Dus vandaar het kapsel. Oeps. Alles van goud. En toen ze hier waren was het goud op. We hebben zelfs gouden wierook. Zie je? Oh ja. Het is gewoon helemaal van goud. Oh, dat hebben we nog nooit gezien. Dus als het is opgebrand, dan verandert het in gouden as. Dit is nog eens een entree, of niet? Daar op de achtergrond in het oranje gewaad, dat is een monnik.
schijnbaar is het dus zo dat een vrouw een monnik niet mag aanraken. En als je dat dus wel doet, dan moet je een hele reiniging ondergaan. Dus ook als je een monnik iets wil geven, moet je het of op de grond neerleggen, of je moet het via een man aan de monnik geven. Ik heb gewoon kramp in mijn gezicht van de hele tijd zo te kijken door de zon. En ik heb gewoon een zonnebril bij me. Hè. Nou, beter. Leven kan zo makkelijk zijn. ja. Maar waarom makkelijk doen als het ook moeilijk kan? Dat is waar. Volgens mij hebben ze hier niet echt verkeersregels. Iedereen doet maar gewoon wat. Ja. Toeteren is, ik heb voorrang. Ja. We staan hier nou bij de Wat Phnom Tempel en we hebben een ticket moeten kopen van $1. En schijnbaar als je hier helemaal naar boven gaat, heb je een uitzicht over de hele stad. Boven te komen moet je flink wat trappen lopen. Ja. Petje eraf. Schoon nu, hè? Prachtig, ja. Dat heb ik nog nooit gezien. Maar ik denk dat het misschien de god van de schoonheid of iets is. Ze lagen ook heel veel geld erbij neer, dus misschien dat zoiets is. Ik ga het ook proberen. Misschien krijg ik weer wat meer haar op mijn achterhoofd. Precies, ik weet niet precies wat de bedoeling is. We hebben weer een shotglaasje erbij. Kingdom of Cambodia. Wow, kijk daar. Een hele donkere wolk. Het zou ook de hele dag gaan regenen en onweren, dus ik denk dat het eraan zit te komen. Ik vraag me wel af wat dat mooie uitzicht is wat ze ons hadden beloofd. Ik zie helemaal niks. Ik heb hem. Woe! Bij de verzameling. Het is bizar om te zien. Het is nu overdag, dus ze slapen. Maar ze hangen ook allemaal maar in één boom. Het zijn hele grote vleermuizen.
Gelukkig heeft onze chauffeur alle tijd om gewoon even te bellen. Ja. Ja, zeg. Het voelt heel veilig hier. Nou, we zijn weer terug bij het hotel. We hadden een chauffeur voor de dag vandaag, maar het is 1 uur en het is zo warm en het gaat dadelijk regenen, dus we vonden het wel goed zo. Dit is ons hotel. We hebben wel een deur, maar die is eigenlijk 24 uur open. En daar achter de boom, daar zit een bewaker. En die zit daar de hele dag in de warmte, met lange kleren aan. Oh, ik heb medelijden met hem. De mensen van het hotel zijn echt super aardig, echt. Dat heb ik volgens mij nog nooit meegemaakt. En ons hotel ligt in een straat waar heel veel lokale mensen wonen. Daar is een winkeltje. Hier is een man eten aan het verkopen. En hier lopen alle elektriciteitskabels. Het ziet er heel veilig uit. En zo af en toe dan loopt een rat langs. Dus geef al wat. Jackson zit verstopt onder de boom. Ja, de schaduw. Lekker. En je reacties aan deze. We gaan naar boven. We gaan naar boven. Ja. Airco in. We zitten op de 4e verdieping. The magic happens. Ja, het is een heftige deur. Ze hebben daar wat onderin geplakt. Ik denk voor ongedierte tegen te houden. Hey, zeg ons. Mooi Tadaa! Ja, kijk eens hier. Helemaal mooi gepoetst. Lekker. De douche is er wel zo eentje waar je op de wc kunt zitten terwijl je doucht. Ja. Maar wel warm water. Ik zeg dat dat best uniek is. Oh. Zo. Oh ja. Ik was even vergeten dat het bed zo hard was. Oh. Dit is wel apart. Tralies voor je raam. Vraag je je toch af of dat nodig is. Dit is het menu. De roomservice en van het restaurant. We hebben echt heel veel keus en eigenlijk is niks boven de $4. Echt goedkoop. We hebben heel wat mooie tempels gezien. Toch in ieder land waar je komt zijn ze anders, hè? Ja, heel anders. Nu allemaal in het goud. Ja. Al die Chinese dingetjes op het einde van de dag. Dat zie je wel Puntjes, vaker. ja. Puntjes. En deze hadden we heel veel ledlichtjes. Dat heb ik echt nog nooit gezien. Ja, inderdaad bij de Boeddha, ja. Ja. Ja, en hoe is het met je hoofd? Ga ik al haren? Weet ik niet. Dat zien we in de volgende video. Ja. Hij is een afro-kapsel. We gaan ons nu even lekker douchen. En dan gaan we denk ik even werken aan de volgende video. Ja. En dan zien we jullie weer bij de volgende. Vergeet niet te liken, abonneren. En tot de volgende. Doei! Doei! Wat is dat? Puupje. Oh. Sociaal vaandig. Ja hoor.